En dit is mijn eigen zaak. Dit hier, dit is Inside. En dit is koning Willem-Alexander. Inside en koning Willem-Alexander binnen 12 van de 3 schilderijen van Joosin die op de fietsroute te zien binnen. Binnen hing het de derde schilderij met de naam Ljout. Dat schilderij wie nevens de jury het beste werk van Joosin. Omdat ook zo heel mooi zijn. Door een professionele jury van kunstners, kunstsamlers en atelierhouders is Joosin uit 200 insturingskeersen. In zijn eigen werkplek Atelier in Ljout mag hij zijn werk nog tentoonstellen. Joosins begeleiders weten wel waarom hij keersen is. Nou, natuurlijk omdat Joosin een hele goede kunstenaar is, hè Joosin? En daarbij is het natuurlijk hartstikke leuk om te zien bij Kunstgroep Atelier. Want wij hebben iets van 20 kunstens hier werken en we hebben een kunst uitleen. En Joosin springt er dit keer uit. Ja, Joosin weet ik wel waarom hij maar zijn schilderijen nomineerd is. Omdat het ook zo mooi zijn. Omdat ze ook heel fantastisch zijn. De Special Award is onderdeel van de Kunstfietsroute 2015, die in Slappeterre begint. Mensen die de route fietsen, komen onderwijs 39 locaties in, daar de schilderijen hingen. Onderwijs kennen de fietsers stemmen op haar favoriete kunstenaar. Nou, wij vinden het ook heel belangrijk dat mensen gaan zien op welke mooie plekken de kunstenaars werken. Dus je komt in Leeuwarden bijvoorbeeld bij Atelier, bij Smol Kunstwerkplaats. Dan kom je op die plek waar die kunstwerken gemaakt worden. Nou, dat wil je beleven, dat wil je zien.